Het is smoordrok van de morgen op de ijsbaan van de Adler Arena in Sochi. Het is een beetje het drokste moment van de dag als ik, Irene Wust, haar rondjes riet op de ijsbaan van de Adler Arena. Wust komt relaxed door, zowel op het ijs als tijdens de persconferentie. In een zeeltje dat krijgt wat lichter is als dat van Juster bij zijn Kramer, maar krijgt wat minder journalisten. Irene Wust is opgegroeid in het Brabantse Goorle, maar toch beschouwen we haar wel als Fries. En ze luidt zelfs uit waarom. Mijn ouders zijn allebei Fries. Mijn vader komt uit Dokkum, mijn moeder komt uit Leeuwarden. Dus ik heb wel Friese roots. Ik ben alleen opgegroeid in Brabant en ik woon nu al 6 jaar in Friesland. Ja, als ik een hoes kocht in Friesland, toch Heerenveen? Ja, ik woon al 6 jaar in Friesland, dus ik heb al 6 jaar daar een huis. Ja, nee, maar dat is een hoes kocht toch? Ja, ik heb al 2 keer een huis gehad in Friesland. Maar dat huis wat ik heb gekocht volgens de pers, dat heb ik al 3 jaar. Dus Oh, echt? dat is geen nieuw nieuws. Oh, komt dat dan? Ja, Dat is geen dan niet... idee. Ja, dat is interessant, maar dat heb ik al 3 jaar. De verwachtings binnen heeg als het gaat om het hellen van medailles van Irene Wust. Ze doet mij om al eerst 4 individuele afstanden en ik nog eens een keer de ploegenachtervolging. Ze keer dus samen 5 medailles hellen. De binnen dan ik journalisten die nemen haar nou al, of in elk geval van de tijd, de koninginnen van de Olympische Spelen. Ja, nou ja, goed, daar ben ik eigenlijk niet mee bezig. Ik ben bezig met heel hard schaatsen en hoe ik dat moet doen. En dat moet ik technisch oplossen. En de druk die ik het meest ervaar is de druk vanuit mezelf, van binnenuit. Dus ja, ik kan van buitenaf toch niet veranderen. En ik heb zelf het idee dat ik goud kan winnen, dus daar ga ik voor.